U bent aangekomen aan een van Vorselaars mooiste natuurgebieden. Het Schupleer biedt een enorme verscheidenheid aan fauna en flora. Waterdrieblad, veenpluis, moerasviooltje, wateraardbei, dotterbloem en zeldzame slangenwortel komen in de natte biotopen voor. Rond de vennen vinden we dan weer zonnedauw en orchideeën. Kleine karekiet, bosrietzanger, roodborsttapuit, kievit, spotvogel en torenvalk zijn enkele typische broedvogels in de valleien. In de winter vinden de grote zilverreiger en de watersnip hier hun thuis. Een haas of ree kan je hier tegenkomen en 's nachts jagen hier ook bunzing, hermelijn en vos. De beken en rivieren in het gebied behoren tot de visrijkste waterlopen van Vlaanderen. De ijsvogel profiteert daarvan. Bevers hebben zich ondertussen over het ganse gebied gevestigd. Aan de oevers van de Aa werd een historische schapenstal weer gebouwd. De stal geeft onderdak aan de kudde die het gebied mee beheert. Je vindt er ook een kleine tentoonstelling over de historische ijzermaalwinning in het Schupleer. Want inderdaad, dit gebied in de vallei van de Aa zag er voor onze voorouders niet altijd zo idyllisch uit. Tot het begin van de vorige eeuw werd hier moerasijzererts of ijzermaal ontgonnen. Op platte schuiten werd het erts tot aan de losplaats aan de kleine neten gebracht. En dat was hard labeur. Want de schuiten en de andere boten die op de waterwegen in de Kempen vaarden, werden door de mensen voortgetrokken. Ze noemden hen de boottrekkers. Amai, Louis. Mijn voeten doen zeer. Het is bij God nog geen noen. Ja, Maurice, het is hier het labeur op de Pierendijk, jongen. Maar de kost moet verdiend worden, hè. Kempertijn juist nog een goeie bedrag getrokken hè, van de schipper. Maar allee, het is geen stiel dat we willen nemen zal, hè. Ik loop er al heel geen schief van. Och, binnenkort moeten we waarschijnlijk toch ander werk gaan zoeken. Heb je niet gehoord wat je Franse Dutse had gevonden? Een dieselmotor. Dat zullen ze binnenkort wel in die boten steken. En dan hebben ze geen mensen meer nodig. Ja, dan gebeurt alles met machinerie. Ja, dan ga ik maar boeren, denk maar eens. Ik heb een koe wat grond en ik heb nog een koeien wat verkes. Mijn bengels zullen niet moeten omkomen van de honger, zeker. Ja, bij ons is het partij maar pinneken dun. Ik heb dat werk hier wel nodig, zullen. Allee, ik zal nog eens gaan horen bij het schippersbureau of wat er misschien nog boten op komst zijn. Tot morgen, Louis. Ja, zeg, salut, Maurice.